Welkom in Bad Kleinkirchheim, in het hart van Carinthië. We bevinden ons op 1000 meter hoogte, in een van de meest betoverende Alpenplaatsen van Europa, beroemd om zijn skigebied, thermale baden en welzijn in elk seizoen. Wat ik jullie vandaag laat zien is een exclusief appartement dat tot in de kleinste details is verzorgd. Een woning met een elegante uitstraling, geïnspireerd op de stijl van Cortina d'Ampezzo, die de charme van de bergen combineert met de verfijning van Italiaans design. Het appartement strekt zich uit over meerdere verspringende verdiepingen en geniet van een ongelooflijke natuurlijke lichtinval, dankzij de grote ramen aan alle 4 de zijden en de ruime terrassen die zelfs meer dan 40 vierkante meter beslaan, met een open uitzicht over de hele vallei. Vanaf hier is het uitzicht simpelweg spectaculair, uitkijkend over de vallei en de skipistes van de Keizerbrug, waar de wereldbekerwedstrijden worden gehouden. Het interieur spreekt voor zich: vloeren van larixhout uit Val di Fiemme, bekledingen en plafonds van oud arvenhout, op maat gemaakt door een ambachtelijke vakman uit Friuli bovendien. En meubels en ontwerpen van het historische Triestse bedrijf Zinelli & Perizzi. Alles straalt warmte, kwaliteit en uniciteit uit. Het slaapgedeelte omvat 2 ruime slaapkamers, een 2-persoonskamer met eigen badkamer en toegang tot een tweede overdekt terras en een tweede kamer die plaats biedt aan maximaal 4 personen, voorzien van een extra badkamer. Als u op zoek bent naar iets bijzonders, weg van de clichés, heeft u het misschien zojuist gevonden. Neem contact met ons op om het volledige materiaal te ontvangen en een bezichtiging te organiseren. Het zal ons een genoegen zijn u elke hoek van dit wonder in het echt te laten zien.